die was wel gewoon rustig. Hallo mevrouw. Hallo, goedemorgen. Hey Silas. Gaat die vaker naar de kapper? Ik? Ja. Ja, Corian komt hier eens in de 5 weken. Ja, ongeveer 5 weken. Ja. Wordt ze ook door andere kappers geknipt? Nee. Nee? Ze is heel trouw. Ze komt al heel lang bij mij. Eerst in mijn kapsalon en nu doe ik het hier bij Petri thuis. Hoorde ook dat je vader een kapper was, toch? Ja, mijn vader was inderdaad kapper, maar die was herenkapper. Mm-hmm. Geen dameskapper. Nee, knipte hij je ook niet? Hij knipte mij natuurlijk wel, mm-hmm. En mijn broer ook. Maar toen ik wat groter was, zeg maar toen ik in de puberteit kwam, toen wilde ik niet meer dat mijn vader mij knipte. Want hij was een herenkapper. Mm-hmm. Maar ik heb nog wel heel veel scharen van hem. Dus ik knip mijn eigen pony wel. Ik vind dat de kapsels van vroeger een klein beetje lijken op de kapsels van nu. Omdat ze ook weer kort zijn. En dat was vroeger ook. Maar zo eind jaren 60, jaren 70, toen gingen de mannen ook allemaal hun haren langer hebben. En mijn vader, dus jouw overgrootvader... Die hield daar niet van. Want toen gingen herenkappers, die gingen toen golven en feunen. En dat vond mijn vader helemaal niet leuk. Dus die is toen op een gegeven moment opgehouden met de kapperszaak. Toen kreeg hij het veel minder druk. En ja, toen is hij op een gegeven moment gestopt met kappen. Oké, dankjewel oma.